Stasera la facciamo lunga lunga. Facciamo tutti insieme, uè, lunga lunga. Stasera la facciamo lunga lunga. Lunga lunga. Nou, Ljouwert is grutst op het naaie Zeiloon. Iedereen mag het weten en elsen hier maar maait waren. Het is 4 dagen feest. En Joert is dag 2, de dag van Lied Internationaal. Een topselectie speelt hier de hele dag tot Joeslet. Dat is we dagelijks, want er zit nog meer in de kaarten. Het bidboek is klaar. Nou hoeft Ljouwert alleen nog maar uitgezen te worden om in 2018 Europees culturele haardstad te worden. Arjen Godijk, Tieljo erin. Benny Huisman maakte al eens een voorstelling over verdragskeus naar Wieberen Altena van Makkum. Hij kreeg blijkbaar de smaak te pakken van het verhaal, want hij schreef er ook een boek over. De selectie van Lied Internationaal lukt wel net zo volle publiek als de Orendays bij Kaidman, maar wij vinden dat het de aandacht dik verdient. ¿Dónde estás, tierra? ¿Dónde estás, flor? ¿Dónde está el grito que me despertó? Que despierte la gente, ya vuelvan su voz y devuelva su voz. Maar ik ben nou even bij het plein Waai, want hier achter de harmonie luidt het skip met de muzikanten van Lied Internationaal verblijven. En dit is Xera, mijn jongeres Flavia. En ik ga een afspraak met hem. Beautiful. Bueno, it's such a wonderful instrument you have, Flavia. Thanks. Yeah. Annette. You told me what the name is in English. Hurdy-gurdy. A hurdy-gurdy. Yeah. It's such a funny name. I like. In Asturias we call zanfona. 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 And in Castellano, Espanol? Zanfonia. Zanfonia. It has a father who was played by 2 men. One of them played only the viol, Yeah. and the other only played the push the bottom. So it's really easy. But you can do it yourself. You don't need another person. Because it's small. Yeah. Have you been here before? No, it's our first time in Leeuwarden and in Netherlands. Yeah, because Xera played in Lied Internationaal in France, isn't it? In Lorient. Lorient. Then 2 years ago we played there. And you won almost the first prize there. No, we... Wasn't it? Well, no, we won the second prize, but yeah. we were very happy in this moment and now too, because we thinking now in our work, in Tierra, this song that which known in Europe, in Lorient and in Lied, and this is enough for us. If we were won, it could be better, but we don't mind. Yeah, so you're happy with how it is now? Yeah. We are. You are. Say it in Asturiano. Ay, por Dios. Por Dios. And Flavia, you all speak the language from Asturias, and that's called Asturiano. Asturiano. And is it much different from the Castellano? It has a very big difference. I think it's more in the culture, more in the language. In Asturiano, if I ask you, how are you? Yeah. How are ¿Qué tal? you? ¿Qué tal? ¿Qué tal? Yeah. This O, it's a little particularity of our language. It's something like we used to use
all the days. Oh, how are you? Oh, ¿qué tal? Oh. Een beetje als het Fries, want dat zongt ik een beetje. I was saying like in our language here, the Frisian, it's also more singing than the Dutch. This is the same that Asturian and Castellan. Oh, dat is funny, hè? De optredens binnen ondertussen al los. De Oetmoetiske band zongt in de taal van de Oeral. Greg Toschera, de band van Flavia, binnen ze hier voor het eerst. En Flavia krijgt bezitten, want editie 2012 van Songfestival Lied Internationaal zult het hier op 1 december plakvinden in Asturië. De Lappen wonen al 3 Lied Internationaal. De hardrockers van Zombie uit Noord-Finland winnen winnaar in 2009. Gelukkig is de publieke belangstelling de jongens wel wat beter als de middies. Sierra riet haar een taal op het optreden in de leegstaande VSB-bank. Puur akoestisch lijkt het een trosnee folkcollectief, maar de specialiteit van Sierra is de synthese van Asturische folk en moderne elektronische en digitale componenten. Why? We are younger and traditional, both, because and in the place where we live, there are an atmosphere, an old atmosphere that reminds you things that you don't live but you understand, because the nature, this weather, the way where we live, inspires you these things. And you take the older things and you create a new world. Is that popular in Astoria? How do people respond our to music your music? Yeah. How do people respond? Traditional. Our music is strange. The people love all the new things, but have miedo, fear to make a new step. Ga jullie naartoe? Ja, maar heb je pop? Have you got nerves? A little bit, yeah. But I think it's important because we have to feel alive in this moment. Yeah. You have to be a little bit nervous. No? Ja. En dan eindelijk om jou te zien, kan Sierra jaren litten wat ze wurg binnen. Tom is naast Nick, hè? Ja, ik moet ook. En hoe vist deze band? Oh, dit is heel leuk. Het is een beetje experimenteel, maar dat vind ik wel leuk om te leren. Pusha Asturias en Pusha Liubarle! Lit het maar om Flavia en haar band oer om er een feestje van te maken. Een mooie opwarmer voor het Songfestival Lied Internationaal in december. Flavia, dit is not a quiz.
But no, you don't have to give the right answer here. But I made some pictures from how this square was before. And this was in the 19th century, in 1871. Ik neem aan Flavia de skiertnis van het Ceylon terug, want zij zocht er mij heel naar je eigen aan. Wat vindt zij van het plein door de tijd heen? Waarom moet ze begelijks om Franco denken? Het hele peteer staat op his Facebookpagina. Ljouwert is klaar voor de toekomst, maar naar je het. De stad en haar bestuurders hebben ambitie toont. En die ambitie gaat 4, want Ljouwert moet in 2018 culturele haardstad van Europa worden. Tenminste, dat vindt Arjen Godijk. Hij werkt voor de stichting die daarvoor zwaar met en hij leert er maar hart en ziel in. Hoeveel meisjes verwacht is het? Nou, we moeten gewoon de harmonie vol krijgen eigenlijk. Hè? Dat is de opzet wel en boeten moet ze het action kennen. Dus hopen dat iedereen komt. Arjen Goordijk leert dat Ljouwert grote kans maakt om culturele haardstad van Europa te worden. Hij wil het graag en werkt het mooi aan het bidboek waarin het staat hoe dan en wat. Als staat er in dat bidboek wat er dienen voor een mat, willen wij het zien 20 hier net in een achterbleun gebied wegen, met als ik in Hoen komen wil. Als ik in het buitenland ben met studenten en ze zeggen van we wennen zo en ik zeg Ljouwert, dan zeggen ze ja Ljouwert, Grains, Amsterdam, Den Haag, daar willen we heen, maar Ljouwert kennen we zo goed net. Krimp op het platteland, jongeren die het voortgaan of het al je wel goed vinden en bedrijven die het waarom naar de Ronenstad verhuizen. Het binnen zaken die dus al hier omgaan en om aanpak vragen. En gauw. Urgenties worden ze neemt in het bidboek. Hoogleraar Goffie Jesma wie is sceptisch, maar is van mening verloren. Nou, een urgentie in Friesland is dat wij onze eigen minderheidscultuur, dat is mijn vak ik een beetje tegenwoordig als hoogleraar Fries. Dat is een... Als dat op een Europese schaal beslist, is dat een middelgrote minderheidscultuur met zelfs 150.000 Friespraters. Die hebben eigen taal, die vormen een taalmeerskip. Maar die zijn in Europees verband lang net zichtbaar genoeg. En die zichtbaarheid is net alleen van dat elke keer weet wat van, nou ja, die Friesen praten Fries. Maar die zichtbaarheid houdt ik in dat je gebruik maakt kennen van Europese financiële middelen om er eens wat te nemen om met die taal om te gaan. He? En culturele haardstad is een manier om beter zichtbaar te wezen in dat grote Europa. In het bidboek staan een 40-tal ideeën hoe dat kan. Behind the Front Doors hast het Hinderproject, het project van de Wadden, de connectie van verschillende Waddeneilanden met elkaar. Briljant idee, ja. Ja, of verdiepingen van al bestaande projecten, hè. Dat is ook wel heel belangrijk. Dat hier Oeral Plus is ook een heel groot project. Cultuur is de manier waarop wij mooi naar hier leven en hoe wij zelfs ik belibje. Want ik denk dat er heel bazaal een soort van ja, dat minderwaardigheidsgevoel toch wel in Friesen zit. Hè. Er komt een Nederlander in een cel met Friesen en voortdurend schakelt elke keer een oer op het Nederlands. Om de standaard voorbeeld. En ja, dat gevoel mag feitelijk, dat mag omkeren. Hè? Dat je echt weer grutsk en zelfvertrouwen krijgt in die eigen cultuur. En dat dorst door die cultuur in Europees verband te presenteren. Ik geloof er wel in dat de kwaliteit goed is en de kwaliteit is goed. En dat de jury ziet dat de urgenties die wij nemen werkelijk meerwaarde zijn voor de stad en om jou. Waar is dat interview dan? Daarna. Dat komt dus nog. Die gemaakt worden deze week. Schitterend, hè? Dus ik weet het niet. Dan heb je wat. Je moet feitelijk een hoger doel hebben om met een keer te werken. Kijk, het is als je in 2000 hebben we 2000 gehad, al die emigranten die het weer kwamen, dat wie eenmalig, dat wie een keer en wat we hier doen is eigenlijk beziekje om diezelfde energie los te maken bij de wijsken. Maar dan voor een langere periode, hè, want het culturele haardstad best in 2018, maar wij moeten er eerst nog in en er weer alle dingen organiseren.
En wij moeten daarna ik leren, dat is een onderdeel van zo'n project, dat er echt wat verloren is. Dus wij binnen een heel aantal jaren ben wij on the gong, maar een hele lange overstedentocht, zo deze keren, dat wij de schouders eronder zetten moeten. Maar wij Friesen laten liever de schouders hingen of hellen ze op in plaats van ze eronder te zetten. Arjanet, Heilioterin en Wollerin Liowe. Het gaat om zijn toekomst en die van zijn vreugde. Ik denk dat het cynisme wel eens de negativiteit die wel eens wat speelt, die mij wel eens omzet worden in positiviteit. En de positiviteit die mij wel eens wat meer in de pictures smitten worden en snel laten worden, dat we moeten gewoon vergeten. Het feitelijk liet dat heel mooi zien in hokker cultureel klimaat wij in Friesland staan. Dat het toch een beetje is wat verder skuren neemt kreeuwerij en lietsbedrijf. Dus de jittikpissers en de kritiekasters die binnen hier machtig als de miggen. Maar hebben ze net gelijk? Nou, ze komen net aan de kern, vind ik. Ik vind dus, als je vanzelf alles kist uitkrijgen. En dan kist ze van die plannen binnen genoeg uitontwikkelen. Dan kist ze van waar betekent het nou in de vrede om een Duitse cruise van 150 meter? Ik weet net eens of het in het bidboek staat, ik geloof net. Ja. Dus dat is al hier mogelijk. Maar wat net bestreden is dat er een noodzaak is om een wat hoger ideaal te formuleren dat u de toekomst inbrengen kan. En dat zit echt in dit bidboek. Dat loopt echt. Wat ik ervan gehoord had, dat stekt goed in de oren. De Kirstien Leeuwen, echt weer. Op maandag 8 oktober wordt in de Harmonie van Ljouwert het bidboek feestelijk gepresenteerd. Met een culturele stampot en boerenkool in worst voor de hongerigen. En eind deze maanden komt er een krant voor alle Friesen met het hoe en waarom en hoe nou verder. Nou, na al die grote ambities voor de toekomst, doen we nou eigenlijk in de liedse ambities van het verliezen. Benny Huisman die schreef een boek over vaardrachtskeusner Wieberen Altena. Jeder al maakte hij een voorstelling met lieden van deze oudmakemer. Maar wat bezielt nou een performer van nou om een collega uit het verliezen op te poetsen en op een nij in de etalage te zetten? De dag begon met gouden rinkelbellen. Mijn dream te bloeide aan nieuwe maan. Ik zong trots keerkwast, mes en chips op hinne. De verraad lei iepen als een meerketuin. Nee, wat een dag. Dat zou wat werken. 22 jaar geleden kwam Benny Huisman in aanraking met Wieberen Altena. Hij werd vregen om een stukje te jongen bij een presentatie van het sammelen werk van Wieberen. En dan ook nog als tweede keus, want de plande muziek hier aan zijn. Wat lekker weer een hielpoet of een skarke, dat ik te lang sloeg mij een wilde haar. Wat er door voordroegen waard en hoe verteld werd, dat sprutst mij op een woorden wijze dadelijk aan. Het taalgebruik, de onderwerpen, de wat mankeliekes die er onder die teksten hong. Het holp vanzelf ik wel dat oude Tamaga die dat boekje door uitbracht, dat mij zijn beroemde lood voordroeg vanzelf. Maar het wie meer. Zijn leven begon in een dreige tijd, maar deze skipperszoon waard een jong vijand mij een helder verstaan. De eerste optredens waren Boppe de Prins. Maar dat is eigenlijk een soort tour die er in de oorlogsjaren in alle stilte taret had. En toen had hij daar op een stuit zijn beroep van maken na de oorlog. Ik denk dat hij echt actief geworden is sinds zo'n 48. In 56 is hij opgehouden en hij eigen sessie had hij in die jaren meer dan 1000 optredens. En er was er ik een bekende publieke persoonlijkheid. Minder als Stedman de Vries, maar wie was dat toen hij in 52 trouwde, er was een journalist van de Leeuwarden Krant en ging om een foto te maken. Met het onderschrift van herkent u deze man? Dit is de bekende voordrachtskunstenaar Wieberen Altena. Nou ja, zo op die manier. Een haze rint meestal hut. Tenminste, wat er vangen wordt. Want lijkt er één keer op een snuit, dan is de gong er vrijwel uit. Er zit vanzelfs een soort, een bepaalde herkenning terug in de teksten. Maar hij wie eigenlijk een onbesnoeide satiricus die hoe meesken behoorlijk spots dwaankoen. Dat zit in mij. Ik ben zelf meer
Ik speel zelf meer de ironische kant en de relativerende kant. Dus in die zin ben ik lichter van aard als hij. Ja. De gevoelige dichter die mij schreeuwen begon, belibbe een maaitijd. Maar maken na de oorlog plak voor de vardachtskunstenaar en satiricus. Doet de podiumkunst net meer voor een gezinsinkomen zwaar koe, rekken er verder van huis, letterlijk. En kwam alle spul in een doos, in de kast. Nou ja, van mijn 0e tot mijn 12e, 13e, daar heb ik mijn vader bewust meegemaakt. En in die tijd, ja, nogmaals, dat gezin woonde in Barendrecht bij Rotterdam. Mijn vader werkte in Rotterdam. En ja, in die tijd hoorde ik wel eens wat, maar ik hoorde niet over wat hij allemaal voor teksten had. Dat bleek pas na zijn dood in 87. Toen werd ik door allerlei kranten en ook door Omroep Friesland en iedereen die wilde met me praten, wat ik toen heel erg heb afgehouden. Domweg omdat ik ook gewoon er te weinig van wist. Maar toen kwam ik er pas echt achter. En ook zeg maar de periode voor zijn dood, toen hij stierf, toen heeft hij mij ook wel op zijn sterfbed allerlei dingen nog voorgedragen. Nou, we komen hier bij het laatste huis dat Wieberen Altena in Makkum wennen had. Daar is er inkomen na zijn trouwen. En die jaren, na 52, waren eigenlijk zijn drukste jaren als voordrachtskunstenaar. En, maar Sayel bij de jaren 50 door belunen dat toch wel vrij gauw. En toen had hij op het stuin een baan aangenomen in Rotterdam. En dit is een mooi moment om nou het boek uit te rekenen aan Sietse en Caroline. Wij kinderen van Wieberen hebben er allemaal zo onze herinneringen aan. Dat broer Theo hier niet is, heeft daar ook mee te maken. Wieberen heeft zijn rol als vader verzaakt. Hij faalde bij het nemen van verantwoordelijkheid en hij faalde doordat hij zijn frustraties over het leven botvierde op zijn gezin. Ja, misschien is het ook wel een hele moderne gedachte, maar ik denk dan van als hij in Friesland was gebleven en hij was zijn droom was hij na blijven streven, of tenminste hij was doorgegaan met dingen maken, was het dan anders gelopen, denkt u? Ja, ik vraag me af, het is nog steeds niet helemaal helder van wat precies het motief is geweest om ermee te stoppen. Hij is ook niet teruggegaan naar Friesland na bijvoorbeeld de scheiding met mijn moeder. Ik denk dat hij vanuit zijn eigen zijn toch een niet heel wilskrachtige man was. Die moeilijk voor zichzelf duidelijk kon maken van wat wil ik nou met het leven. Maar wel een bepaalde onrust voelde en gefrustreerd is geraakt door dingen. En dat daar meer zijn ongeluk zit. Hij is in het huis Wijnbleun in Barendrecht, had er van daaruit nog 10 jaar zijn werk gedaan. Hij was op laatst de belizingsadviseur bij de Amro-bank. 4 jaar later was hij ongeneeslijk ziek en daar is er aan verstongen. In 87. Een beschreeuwend boek over een vergene tijd van Benny Huisman over Wieberen Altena is nooit te krijgen. We zijn nog even waarom bij Lied Internationaal op het Nije Ceylon. Flavia, are you happy? Yeah, very happy. But this is Xera. What? Xera in Asturian language means work. They work day by day. Ah. So have a Xera with Xera. Ja, Xera pakt in, K-route is ik die en na je weekend ben we er weer. Maar onder oren om Kawanja van Theater. Dankjewel voor het zien en tot na je weekend.